Voilà, beste mensen, welkom op Mediaman Vlog. Dus ik zie hier een interessant artikel in de krant, vandaag 12 december 2018. Hulst krijgt EU-geld voor gratis wifi. Hulst is een van de 48 Nederlandse gemeenten die Europese subsidie krijgen voor het regelen van gratis wifi op openbare plekken. Het is ook de enigste gemeente in Zeeuws-Vlaanderen, dus krijgt 15.000 euro voor dit doel uit Brussel. Dus ja, als men gratis wifi krijgt in Hulst, op de openbare plaatsen, vermoed ik ook dat het signaal redelijk sterk zal zijn en dat ook de bewoners zullen kunnen genieten van die gratis wifi. Wat natuurlijk de kosten zal verlagen voor wie die sporadisch het internet gebruikt. Wat ik zeg, het internet is toch wel een hele dure zaak. Als je ook ziet dat iedere gezin het internet moet betalen, vaak zijn die gratis wifi-signalen zo zwak dat je amper iets ermee kan doen. Dus we wachten af op de gratis wifi voor Hulst, voor de stad Hulst. Dus het artikel is te lezen in de krant van pzc.nl op het nieuws van Zeeuws-Vlaanderen.